sa King Boys Party. Isa met dos aas, net bengers en ons rakkie fakkie. Dat is de taxi figure, ons afwijk, ons gaan niet slapen. Ons gaan niet slapen, nou dat is sa King Boys Party. Isa met dos aas, net bengers en ons rakkie fakkie. Dat is de taxi figure, ons afwijk, ons gaan niet slapen. Ons gaan niet slapen, nou dat is sa King Boys Party. Isa met dos aas, net bengers en ons rakkie fakkie. Dat is een fietser, samen Slim Boys. Wacht, als die King Boys. Onze bekkers of bengers, zo zus aan de winners. Mijn dames, bijen van namen, kennis. Alles ik moet op, wat ik zal. Die is mijn passie en ik leuk voor mami. Dat is een fietser, samen Slim Boys. Wacht, als die King Boys. Onze bekkers of bengers, zo zus aan de winners. Mijn dames, bijen van namen, kennis. Alles ik moet op, wat ik zal. Die is mijn passie en ik leuk voor mami. We zijn die King Boys, in die Hoza FM. De King Boys, alles laat dan weer. De Hoza FM gaat langs en rechts. We zijn die King Boys, in die Hoza FM. De King Boys, alles laat dan weer. De Hoza FM gaat langs en rechts. Nou dat is sa King Boys Party. Isa met dos aas, net bengers en ons rakkie fakkie. Dat is de taxi figure, ons afwijk, ons gaan niet slapen. Ons gaan niet slapen. Hoza vibes. Asam King Boys. NX en vibes. I vibes. Asama Hoza, Asama Hoza. Nou ik zet druk in skat van puta. Was a famous rufat tupa King Boys. Inside mama in I can see kama kam. Nou ik zet druk in skat van puta. Was a famous rufat tupa King Boys. Inside mama in I can see kama kam kam. Wat is een stoer